officiële opening van het Eenhoorn Festival. Vers van de pers, want ze zijn wel eens de inkt is nog nat, maar hier is de verf nog nat. En die staat erop, Ko. Zo. Kijk, ja, dus complimenten en applaus waard, mensen. Hij krijgt een heel mooi plekje. Hij is ook een beetje voor Raymond, mijn man. Want die moet mij heel vaak missen. Of ik ben er niet, of ik ben er wel, maar ik zit in mijn hoofd alweer met iets anders. Dus hij is ook voor hem. Bedankt. En een heel goed festival. Eén, twee, drie, ja!